Deze hingen klaar en toen brak de corona uit. Dus uiteindelijk hebben we de pakjes niet echt aangehad met de vastelovend. Dus toen waren de meisjes zo. En nu komen ze boven mij uit. En toen had ik bedacht, ik wil ze eigenlijk nog wel 1 keertje aan met deze 2. Toen zei mijn moeder, nou weet je wat, we gaan kijken of dat lukt. Dus die heeft ze helemaal uit elkaar gehaald en ze een stuk groter moeten maken. En dat is gelukt. Dus dan gaan we nog 1 keer dit jaar met onze coronapakjes carnaval vieren. Een beetje over de top, maar ik vind dat dat wel mag. Ik ben ook niks anders gewend van oma en mama. Dus ja, ik doe gewoon altijd alles aan wat ze me voorschieten, zeg maar. Helemaal prima. Het is een beetje geïnspireerd op Alice in Wonderland. En dan het konijn van Alice in Wonderland, gecombineerd met de koningin van Alice in Wonderland. Een beetje over de top, zeg maar. Ook origineel, ik heb nog nooit iemand gezien die zoiets heeft. Dus ja, heel uniek. Er moesten wel nieuwe broeken komen, want die waren veel te kort. Dat waren rokjes geworden, mini-rokjes geworden. Dus ja, er moest wel wat stof bij weer, inderdaad. Ja. Ja, ik krijg het altijd van ja, dat hebben mama en oma dat weer mooi gedaan.